Nieuwkoop, plaatsje in Zuid-Holland. Opgericht door zigeuners die in de 12e eeuw een kapot wagenwiel hadden en niet verder konden. Heeft in 800 jaar amper muzikaal talent voortgebracht. Hoewel nieuwkoper Boris van der Ham een poging waagt. Gevonden. En wie heeft het daar gelegd? Ja, dan Vrouwtje. Per direct de trots van de Nieuwkoopse VVV. En natuurlijk uiteraard haar lieftallige ouders. Dat de 19-jarige naar Rotterdam is verhuisd, vergeven ze haar maar. 2020 was nog niet begonnen en ze had al een debuuthit met Groter dan ik. Geschreven over de bosbranden in Australië. En dan doorbreken in het coronajaar dus. Ik studeer aan het conservatorium, nu mijn derde jaar. En ik wilde graag in de stad wonen en deel uitmaken van de muziekscene hier. Dus het bevalt me nog steeds heel goed eigenlijk. Het is ook wat anoniemer om in de stad te wonen. Je bent hier gewoon een van de zoveel mensen op straat. En in Nieuwkoop weet iedereen wie ik ben. Ik wil dansen. Ik heb de hele dinsdagavond niets om handen. En een tijdje terug lag ik nog te janken. Ik verander met de klok mee weer alleen. En meteen gooi ik met mijn kansen. Ik wil dansen nu. Ik wil huilen in de regen zonder paraplu. Zodat niemand kan vermoeden dat het slecht gaat. Danst in de club is het of het weer omslaat. Omdat iedereen die met je danst toch wel weer vergeet. En ik kan een koele bloeden met mijn tranen en mijn zweet. Waar verdenken in mijn woede, niemand weet hoe ik heet. Mijn gemis, maar mij compleet. Als ik te gelukkig was, was ik leeg, stond mijn hele leven waterpas. Moet huilen om te schrijven, verschuilen om te blijven. Vanavond moet ik dansen, vanavond moet ik dansen. Ik ben bang voor een nieuwe dag, dus ik dans tot de pijn verzacht. Ik weet dat hij op me wacht, want de waarheid is hard, maar de avond is zacht. Ik heb mezelf voor Daniel Loewis gezet, maar dit ben ik zelf trouwens. Maar de Police is een van mijn favoriete bands, al heel lang. Mijn vader luisterde gewoon altijd naar de Police. En ik, op de middelbare school luisterde ik geen popmuziek. Ik had een hekel aan popmuziek. Ik denk dat ik ook mezelf echt een verrader had gevonden als ik wist wat ik nu deed. Ik luisterde eigenlijk vooral naar oude rock of naar metal. Ik luisterde dus heel veel naar een Nederlandse band, Fluisteraars. En dat vond ik echt... echt prachtig, echt tranen met tuiten gehaald om deze muziek. Nu vind ik het vooral heel veel van het goede. Ja. Het is ook Nederlandstalig. Misschien komt daar het Nederlandstalige vandaan. Oh ja, dit vind ik echt zo mooi. Dat het zo... ja. Wat ik heel vet vond, was dat er zoveel chaos was, maar dat ik alsnog wat er harmonisch gebeurde heel erg mooi vond. En dat dat dus toch ruimte had in die chaos of zo. Ja, ik vond het ook een leuk idee dat de hele wereld dan zijn dingen aan het doen was en dat ik echt dat in mijn oren had. En dat ik als enige in die wereld zat. Maar die tijd is wel voorbij. Ik voel dit niet meer zo. Telkens als de avond valt, ogen dicht en vuisten gebald. Altijd als de schemering komt, lijkt het of ik zomaar verstom. Want ergens tussen licht en donker zijn we diep gezonken. Er ligt liefde op de bodem van de oceaan. Ik kan nooit meer slapen, want ik moet het halen. Ik moet heel diep duiken voor de zon weer ondergaat. Ik heb een groepschat met alleen mezelf en daarin hou ik alles bij wat... Wat iets doet met me of zo. Bijvoorbeeld met mijn eerste single Groter dan ik. Dat ging over klimaatproblematiek. En dat speelde toen gewoon heel erg in mijn hoofd. En het zijn wel altijd dingen die mij bezighouden. Ik ga niet op zoek naar thema's of zo. Het moet wel een beetje organisch komen. Want anders vind ik is het vaak geforceerd. Met de kleur van je haar. Bizar hoe snel de schemering went.
tussen haat en liefde zit iets explosiefs en je kan niet voor altijd doen alsof het niet bestaat. Ik wil ons niet verlaten, dus we moeten praten tussen licht en donker net voordat hij ondergaat. We kennen elkaar nu ongeveer 2 jaar en we zaten bij elkaar in de klas in echt een soort groeps liedjeschrijfklas. Dus dan moest je elke week een liedje schrijven en je hoort natuurlijk super veel van elkaar en je leert elkaar muzikaal en persoonlijk wel veel beter kennen. En ik wilde eigenlijk altijd al een beetje vuiltjes muziek produceren. En daar had ik al best wel snel een beeld bij, maar het moest even duren voordat ik er had overtuigd dat het heel cool kon zijn. Happy New Year. De wereld staat in de fik en ik zou het willen blussen, maar het vuur is groter dan ik. En ik stik in de tijd en tik in de tijd, tik maar door is. Happy New Year. De wereld staat in de fik en ik zou het willen blussen, maar het vuur is groter dan ik. En ik stik in de tijd, tik maar door is. Happy New Year. Het is 2020 alweer en we zijn met steeds meer en we willen steeds meer. Wie het kleine niet eert, is het grote niet meer. En groter dan ik had eigenlijk al best wel een soort van stoere vibe en een heel serieus onderwerp. En voor mijn gevoel, als je dan daar een beetje een lompe housebeat bij voegt, dan zorg je, creëer je een bepaald soort luchtigheid of zo. Waardoor je iedereen denkt van, oh, ik wil er wel op dansen. En iedereen heeft bij groter dan ik niet per se dat klimaatlied in hun hoofd, terwijl het wel nog een serieus boodschap is. Dus toen heb ik deze beat, zeggen ze ook wel, gemaakt. Als ik dit hoor, ben ik echt weer een beetje terug in dat we dat gingen maken. Terwijl het is echt niet lang geleden, maar ik voel het echt als een ander leven. Groter dan ik, maar ik ben groter dan dat. We gaan dood, dus de dood is wat hoger dan dat. Het is kloten, maar laten we hopen op dat we het redden met horten en stoten. We gaan praten vooral met elkaar, want de crisis is hier en Den Haag is nog daar. Dat we iets doen, echt doen hoor, want daar heb je poel voor. En met Sinterklaas zet ik daar dan mijn schoen voor. Ik vind een verhaal, niet voor mezelf, maar voor ons allemaal. Ik wil zien in 50 tinten groen. Ik wil graag denken en durven en doen. Happy New Year. De wereld zit in de fik en ik zou het willen blussen, maar het vuur is groter dan ik. En ik stik in de tijd, ik in de tijd, ik maar door. Ik had niet verwacht dat dit nu al zou gebeuren, maar ik wilde wel de komende jaren gaan bouwen aan een carrière. En ik zit nu al op een niveau waarvan ik had verwacht, nooit had verwacht dat zou gebeuren. Maar het vuur is groter dan ik en ik stik in de tijd, ik in de tijd, ik maar door. Het is wel echt heel jammer en vooral omdat, nu hoop ik in 2021 wel meer te gaan spelen. Alleen we hebben gewoon nog heel weinig vlieguren gemaakt. Alleen maar voor camera's. Dus alleen maar op tv of één kort dingetje voor de radio. En dat is gewoon echt zo anders dan een hele show. Dus dat vind ik echt heel spannend. En dat, maar wel heel veel zin om dat te gaan ontdekken. En ik heb wel echt zoiets van, corona gaat een keer voorbij en dan heb ik nog een heel leven om dat te gaan doen, hoop ik. Je sluit je ogen ervoor, de wereld staat in de fik en ik zou het willen blussen, maar het vuur is groter dan ik. Stik in de tijd, ik in de tijd, ik maar door en je sluit je ogen ervoor.